me. Help me, nigga. Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Welkom terug op mijn YouTube channel. Maak zeker om te liken en subscribe. En zet alle notificaties voor nog video's. Ja, ik weet, ik kijk maar te subscribe zo. Maar joh, wat we praten. Wani. Die wind. Die wind. Ik denk hoe dat ziet erop ook morgen. Of overmorgen. Of hij is op een fietsen. Maar ik zie zeker, ik zal nog kijken. Maar ja. Ons horen praat die mannen. Waar is die wind? Die wind wat goede tijden moest brengen. Waar die hartje uit jouw hart moest wegwaaien. Ik zoek naar die wind. Die wind wat verandering brengt. Wat gezegd dat zou alles beter maken. Die pijn daar nou te zwaar. Die pijn daar nou te waar. Het beloven voor actie, beloven voor spatie, beloven verandering in mijn situatie. Die pijn daar nou te waar. Ik luister toch nog in naar zulke muziekie. Maar, wat kan ik zeggen? Het is diep. Nou Diddy, het is diep. Hij is al wat ik kan zeggen. Het is diep, die wind. Ik zing naar die wind. Ik voel hem een windskip van. Elke keer als ik draai om te praten over mijn situatie en dan vergeet mij. Ik schreeuw, maar nou kom ik die zo bij je gedraaid. Om op te geven leven, maar dat is in mijn tijd. En zelfmoord is niet die enigste way om te delen aan mijn pijn. Het is tijd om te beseffen, het leven is een blessing. Maar waar is die wind? Als mijn hart is anders. Het is tijd om te beseffen dat die liefde... Wat? Wat wil je zeggen? Ik ga nog terug gaan niet. Ik hoor net die mannen praten net die. Die mannen praten net die wind. Die mannen nog een snappy. Het baat die kijk voor mij zo niet. Die zong is diep. Nou, de. Waar is die wind als mijn gedachten zo warm raken? Ik zoek naar die wind om te doen waar ik zin moet doen. Antwoorden geven die vraag uit te veel. Zoek eens op trek van des mensen wat daarom mee maakt. Dit tranen afviel van die langs uit te veel. Breng nu die zon van die staan in die neer. Ik kan niet meer aan die pijn daar nou te zwaar. Ja, die pijn daar nou te waar. Ik zit naar die van. Er is nog wat zei ik even. Waar is die wind als mijn gedachten warm raak? Waar is die wind als mijn gedachten warm raak? Maar ja, zeg wat jullie denken in de comments. Maak zeker om te liken en subscribe. En zet alle notificaties en nog video's. Maar ik weet niet jullie. Ik weet. Maar ja, ik
sien julle weer.